Control dichter, hè? We gaan met dit in, maatje. Ja, met dit.
Weet je wat wij... Zullen wij dat even fixen? Najpierw sobie od razu. Końcówkę tylko. Nie tak rzucaj, zabujaj. Nie zabujaj, a ty. Line is okay. Okay, so It's okay. Pokowy na kolej. nic nie zdążyli zrobić. Ale dobra, nasze... Ale miało być 6 od pistola, miało być 6 odbijać. Miało być 6 odbijać. She sent me yesterday a mail that she would come because she had something. Heel moeilijk een afspraak maken. En die zijn wanneer we dan, je kunt je dat gemakkelijk inbouwen. En zijn er nog eens een keer
der Familie durchgeführt von Instagram. Dan vind ik het ook gek dat je is er misschien is het ook wel de voetbal dat ze ook echt heel weinig. Sí, sí. Saneertje Eines van de Royal Netherlands Navy. Daar vinden we bijvoorbeeld zo'n bagagestaal. tijdstip en even heeft een radio. Lisa.
Ja, maar ik herinner mij wel van dat ik echt op het kanaal was en die waren zo. Ik was waar. Gaan we naar de DJ? Maar we kunnen niet naar de DJ. Dat is een mooie boot, hè? Ja, je was vooral naar de boot aan het kijken. Een mooie. Dat is wel heel mooi licht. Mijn vader zei, oh, want dit komt er zo net als handjes op de grond. Dat was eigenlijk voor niet zoiets had ik, maar dat is ook een tijdenslaas. De slaven waar wij al werken, die zijn onafhankelijk van de tijden. Die hebben als laagwapen verschillen. Nemen wij laagwapen in de slaas. We doen beurzen, we doen schaven. Waarschijnlijk wel. Heel erg tijdenslaas. Ik kan je foto's zwemmen. Ik kan eigenlijk ook altijd, het is nooit. Zie je heel veel.
Ja. Zit op cash. Moet je oprecht nog grappig doen. Dat was zo goed dat wij niet moesten uit. Ik denk wel dat we dat ook al. Dat was hard. Ik kon daar zelfs eens zoeken, die foto's.
Nee, dat kan niet. Goedemiddag meneer. Ik ga u vragen om richting het gras te gaan. Ja, ik zat er daar maar niet veel. Hoe is het? Alright, ik ga het gewoon gooien. Ja.